Nou, het is zo dat we vandaag met elkaar hebben gesproken over de reactie op de Rijkswet. Die van belang is natuurlijk voor alle landen. En onderdeel van die Rijkswet, ik kijk ook even naar de vraag die er staat, is dat we met elkaar zorgen dat we niet alleen maar hervormingen uitvoeren, maar dat daar natuurlijk die liquiditeitssteun van Nederland tegenover staat. En wat ik ongelooflijk belangrijk vind, is dat wat we gaan bereiken in de komende tijd en waar we verder over gaan spreken, precies leidt tot dat wat ongelooflijk belangrijk is voor de landen hier. En dat is dat de noodzakelijke hervormingen plaatsvinden, dat die ten goede komen aan de mensen die hier wonen, dat die de economie van de landen weerbaarder maken. En daar zijn we goed over in gesprek geweest vandaag. Daar gaan we ook verder over spreken, in eerste instantie weer in augustus. En daarbij wordt natuurlijk rekening gehouden met de punten die gemaakt zijn door de verschillende parlementen, zowel hier in het Caribisch gebied als in Nederland, om te zorgen dat we een overeenkomst maken die ook straks, naar wij hopen, gedragen kan worden door alle parlementen.